Straks geven ze die man nog een spuitje. Doe dit zo raar, nu. Ik wou dat ik hem thuis had gehouden. Nou, kom dan maar. Ga jij maar even achterin, hoor. Oh, Annie, liever niet roken in de auto. Je hoeft me niet helemaal naar huis te brengen. Onzin, het is hartstikke laat. Morgen neem ik de kinderen mee naar opa. Als hij dan nog leeft, tenminste. Zet me even ergens af. Nou, als je het per se wil. Ja. Dank je. Ik heb behoefte aan een beetje frisse lucht. Ik ga morgenmiddag wel. Ga ik op eigen gelegenheid. Goed hoor, je doet maar. Hier, vergeet je tasje niet. Dank je. Vader. U hoort me wel, hè? Ach, Anneke. Vader, als u wilt dan moet u proberen het over te geven. Ik wil wel, maar ik kan niet. Wat een leven. En nou is het afgelopen. U hebt het goed gedaan, pap. Daar moet u maar aan denken. Ik heb van u gehouden. Heel veel. Altijd. Dat weet u wel, hè? Een rot leven. Ik vond er niks aan. Nou, pa, zo nu en dan toch wel, hè? Een beetje? Nee. Ik vond er niks aan. Pa, ik vind het zo vreselijk als u nog langer moet lijden. Probeer het maar. Nou moeder weg is. Probeer het nou maar over te geven. Wat? Wat zeg je? Het is
waar. Het was ook een rot leven. Dan zal ik met de procedure beginnen. En dan zal ik eerst je man een brief schrijven. Dat wil je toch? Ja, dat wil ik. Is het verder ingewikkeld? Nee, dat verwacht ik niet. De voogdij over je dochter is geen punt. Jullie zijn verder in gemeenschap van goederen getrouwd. Over de verdeling daarvan zou je alvast eens met je man kunnen praten. Ja, dat zal ik doen. Goed. Ik kom voor Loedie. Bloem. Die is in de Whirlpool. Blauwe deur daar. Zoekt u iets? Ja, ik kom voor Loedie. Kom maar mee. Loedie, kom op jongens, eruit. Hoogste tijd, opschieten. Kom op. Hé, wanneer krijg je hier nou eens een keertje video hier? Ja, op de slaapkamer. Wel een lang video, hè? Ik ben eens slecht voor je gezondheid, man. Niet voor een filmpje. Video, nog meer glazen. Maar van mij hoeft het niet. Loedie? Zo, man. Nou jij. Is er iets? Je hebt weinig tijd, hè? Zal ik maar weggaan? Oh, nee, zeg het nou maar. Of duurt het lang? Nou ja, ik wou je wat vragen. Omdat jij zoveel mensen spreekt. Als je iets hoort over een huis te huren of zo, wil je me dat dan laten weten? Ja hoor. Loedie! Ja, kom zo! Kleren bij. Nou, ik zal eraan denken. Goed? Een huis te huur. Een huis te huur? Ga je verhuizen? Nee, het is ook niet voor mij. Oh, Het ik is- dacht al. Pa doet zijn zaak toch niet op? Je zit er toch goed? Je zou wel gek lijken. Nou, dan ga ik maar weer, hè? Ja, goed. Nee, zoem maar niet. Ik ben een beetje verkouden. Dag, leuk dat je er even was. Hoi. Nee, ik heb het niet tegen jou. Er komt met een dame binnen. Zeg, weet jij misschien waar Lucie is? Ja, er is eentje hoger. Ja, daar. Het ware leven wordt een film, alleen de kamer dan mankeert. Als ik koffie drink samen met wat anderen, dan stel ik mij zo voor dat wij huurmoordenaars zijn. Een van onze groep wordt opgebeld en gaat op weg om te liquideren een contact in West-Berlijn. Welkom in mijn duistere burcht, ik woon hier al lang en ik woon hier alleen. Heilige geesten, waar u woont.
Veel plezier. Maar jij kan het, hoor. Jullie halen de topkop nog. Hé, mam. Wacht even. Ik trakteer. Omdat ik ga scheiden. Scheiden? Ja, ik pik het niet langer. Ik heb er lang genoeg over nagedacht en nou zet ik het door. Ik heb ook al een advocaat ingeschakeld. Advocaat? Ja, ik heb ook je was meegebracht. Geef je vuile kleren ook meteen maar weer hier. Ja, maar god, mam, die heb ik hier niet. Oh, nou. Wacht. Hier, jij een pilsje? Jij ook een pilsje? Komt ook door jou, Luus, dat het zover is. Omdat jij niet meer thuis mag komen. Dat heeft voor mij de deur dicht gedaan. Dat was de druppel die de emmer deed overlopen. Wacht, jongens, kijk. Ik trakteer. Hé, Luus, weet je wat? Ik wil er zelf ook heen. Mam, waar heb je het nou over? Waar ik het over heb? Dat ik opnieuw ga beginnen. Verdomme, Anne, waar blijf je nou zo lang? Anne, ga jij? Anne? Zeg, dan moet je even goed luisteren, Annie. Ik ben toch echt niet de beroerdste, dat weet je ook wel. Maar dan ben je de hele ochtend op stap geweest. Dan kan je toch wel eens even helpen? Of ben je moe? Nee, moe niet. Ik ben het zat. Wat zeg je? Je bent er niet doof. Ik ben vanochtend bij een advocaat geweest. Advocaat? Ja. Om te vragen hoe het moet. Als ik hier weg ben. Van je af, dus. Ik wist echt wel dat je zo zou reageren. Maar het kan. Het is in feite een fluitje van een cent. Hou daar rekening mee. Ach, mens, waar moet je er naartoe? Ik vind heus wel wat. Hoe moeilijk het ook is. Onzin. Bloempje, ja, bedankt, Henk. Dag. Goedendag. Wij komen te laat. Altijd een grap. Altijd vriendelijk. Altijd bereid een ander te helpen. Een gewoon, eerlijk, open mens. Een voorbeeld voor ons allen. Lieve moeder, wij zullen u steunen in uw verdriet. Een verdriet dat ook het onze is. Wij danken u allen voor uw komst. Rust zacht, lieve vader.
Naar huis. Ik krijg wel een liedje mee. Kijk maar af. Die ben je nou gek geworden? Sorry. Dag. Niet schelen, hè? Dat ik het op mijn zenuwen krijg voor jou. Mag ik stapelgek worden, hè? Maar nou is het afgelopen. Hij gaat eraf. Hij gaat eraf. Hij gaat eraf. Hij gaat eraf. Ga je nog vanavond? Ga je nog biljarten? Ja, ik vraag je wat. Antwoord geven kan je op zijn minst veranderen. Wat moet ik hiermee? Hartstikke stapelkrankzinnig ben je. Je moet hier helemaal niks mee. Helemaal niks. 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 Oh ja. En Annie? Liever niet gaan liggen roken vannacht. Vind je het erg? Nee, Mal. Ik rook nooit in bed. Normaal laat ik het hier 's nachts gewoon doortochten, weet je wel. Is het 's morgens wel even koud, maar in elk geval helemaal fris. Oh, en denk je dat je door de klok heen slaapt? Om het 11:30 hoor je hem. Vast wel. Nou. Ik hoop dat je kan slapen. Wil je misschien een mogadonnetje? Nee. God ja,
vanmiddag met die klap vermoed ik wel iets. Maar dit... Ik heb ook nooit geweten dat Frans zo'n rotkerel is. Ach nee, geen rotkerel. Nou. Maar niet om mee te leven. Toen ik pas getrouwd was, ben ik ook al eens weggelopen. Oh ja? Ja, toen ik zwanger was van Loedi. Maar ik wilde helemaal geen kind. Ja, Lucia heb ik wel gewild, maar Loedi niet. Dat heeft er misschien wel mee te maken dat het tussen haar en mij nooit echt goed is gegaan. Oh. O jee, je bent wakker. Herman, dat is vast Frans. Oh god, ja. Ja, natuurlijk. Zou ik hem dan maar laten bellen? Nee, dat is ook raar. Je kunt hem beter opnemen. Als je maar niet zegt dat ik hier ben. Hallo? Hey. Ja, laat ja, verdomde laat. Nee. Nee. Ja, daar weet ik niks van. Geen idee. Ja. Ja, dat is wel goed, ja. Dag. Bedankt. Frans? Jezus, Annie. Niks, Jezus, Annie. Moet iedereen dan vertellen dat het zus niet mag en zo niet mag? Als je dan gewoon iets wil, dan moet het toch kunnen? Al vertelt de hele wereld me dat het niet gaat. Ik krijg het voor elkaar. Ja, denk jij aan het gordijntje? Zuster Bloem? Kom maar. Ja, dat wordt niks. Geef eens even de zoete olie. Ja, het kleine flesje. Hup, op zij. En dat matje. Ja. Dit er onderdoor duwen. Diagonaal. Ja, het is echt heel logisch, hoor. Overheen. Ja. Neemt het ons niet kwalijk, hoor, maar ze is hier nog maar net nieuw. Nou, dat liep wat je noemt gesmeerd, hè? Ja, ik vind het best leuk. Ze is zo dankbaar, hè? Ik hou trouwens van oude mensen. Oh, dat voelen ze, hoor. Tot morgen. Ja, hoor. Tot morgen. Dank u wel, hoor. Ja. Dag, dames. Goedemiddag, hoor. Tot ziens, hè? Is het nou even of oneven? Is dat zenuwig? Nou, kom op. Jou. Hé, waar heb ik de briefje nou? Kijk, doe eens even rustig in je kast, mens. Hè? Mevrouw Bloem. Mevrouw Bloem, er is bezoek voor u. Oh, hallo. Oh, mevrouw Bloem. Zet u wel even uw naam op de deur. Het is zo lastig zo. Oh, god. Ja, hoor. Ik zal het doen. Ik zal het doen, hoor. Zo. Zijn jullie het? Gaat het, Moe? Het zal mij benieuwen. Je moet er wel wat voor over hebben.
Zo jongens, komen jullie maar binnen. Wie is dat? Oh, met hospita natuurlijk. Ze is fysiotherapeute. Godsamme liefhebber. Kun je nog hoger gaan wonen? Oh, woon je hier? Het is een zolder, hè? Jezus, kan ik gaan zitten? Staat er een stoel? Geef maar hier je jas. Het is wel klein, hè? Ja, omdat je zei een zolderetage, had ik me wel iets anders bij voorgesteld. Willen jullie koffie of liever een glaasje? Heb je een eigen toilet? Ja, moet je dan? Nee, voor het geval dat ik weer niet al die trappen af hoef. Geef mij maar een glaasje. Bessen. Heb je bessen? En jij, Rietje? Sherry, als je hebt, anders ook mijn beste. Zeg, Annie, dit is toch zeker maar voor voorlopig, hè? Voorlopig? Wat zeuren jullie toch? Met je voorlopig. Het is een fantastische ruimte, zie je dat niet? Dat mens had hem wel 80 keer kunnen verhuren. Maar ze heeft mij genomen, omdat ik het zo nodig heb. Een heel fijn mens. Willen jullie een nootje? Van mij ben je gek, Annie. Ik ben je moeder en je moet naar me luisteren. Je moet terug. Ach, mens. Frans wil je nog best hebben. Hier kan je niet blijven op dit hok. Nou ja, ik ga er niet op in. Maar het is wel waar, hoor, Annie. Hij wil je terug. Hij zegt dat jullie een fantastisch huwelijk hebben gehad. Ja, ik was bij hem. Ik had echt met hem te doen. Die man weet nog niet eens waar zijn zakdoeken liggen. Nog geen ei kan hij bakken. Rutte. Te Rutte zijn het. Hé, mevrouw Bloem. Ik wou wat geven. Voor van de week. Voor de overlast. Overlast? Toen mijn familie bij me belde. Oh, ben je gek. Nee, dat was echt helemaal geen punt. Maar ontzettend aardig van je. Zeg, je wou je kamer schilderen. Ben je al begonnen? Ja, en ik ben er bijna klaar. Maar ik dacht, laat ik naar de bioscoop. Hebt u zin om mee te gaan? Oh ja, daar heb ik best wel zin in. Maar ja, ik heb het ontzettend druk. Misschien een andere keer. Oh, nou, tot ziens. Tot ziens. En nogmaals bedankt, hè. Ik ben niet meer alleen. Alleen overdag en alleen in de nacht. Ik ben niet meer alleen. Dit is zelfs meer dan ik ooit heb gedacht. Maar een tijdje zei hij, kom dan gaan we naar mijn huis. Hij wandelde naar buiten en ik fietste met hem mee.
Doe je jas uit. Wat is er gebeurd? Wie heeft dat gedaan? Mijn man. Je man? Het is mijn eigen schuld. Ik ben er zelf naartoe gegaan. Had ik niet moeten doen. Stop. Stop. Weet je wat het is? Je voelt je toch alleen. Oh, maar daar kom je best overheen, hoor. Er zijn toch ook allerlei andere mogelijkheden. Maar wat dan? Waar moet ik dan naartoe? Ga eens naar het vrouwencafé. Ja, het schijnt er heel gezellig te zijn. Ach, dat is niks voor mij. Dat is ook weer zo het andere uiterste. Nou, er niet mee heen gaan, hoor. Je houdt je goed, hè? Ja.
Nou, gaat het nou weer een beetje? In je arm? Gaat er veel over. Ik vond het toch niet zo aardig wat je er net zei. Over dat alleen zijn. Maar ik heb helemaal niks gezegd. Jawel. Het klonk toch een beetje als een verwijt. Ik wil best af en toe eens wat met je drinken of eens een keer naar de bioscoop. Nou, daar houdt het mee op. Het klinkt misschien een beetje lullig. Maar ik heb het druk. En dat soort contact met iemand die bij je huurt, nou, daar geloof ik niet zo in. Proost. Dan moet je niet kwaad worden. Ik word helemaal niet kwaad. Alleen, ik geloof wel in zelfstandigheid en een soort afstand. Ja, vind ik ook. Zal ik maar weer gaan? God, anders bedoel ik het ook weer niet. Je kan daar nog wel even blijven zitten. Oh ja. Proost. Proost. Ga jij nou maar gauw naar die advocaat van jou terug? Als jullie in gemeenschap van goederen getrouwd zijn, dan moet u wel een regeling treffen. Ik zal meteen. In de theepauze. Een regeling? Ja. Nou ja, voor mij hoeft hij de zaak niet te verkopen. Maar afschepen laat ik me niet. Zeg, heb je wat vanavond? Hoezo? Ik bedoel, ben je vrij? Goedenavond, welkom. Oh, u was hier eerder, geloof ik? We zijn er weer. Ik heb een vriendin meegebracht. Hoe meer zielen, hoe meer vreugde. Nou, u weet toch wel wat ik met deze avond beoogt? Van alles op de hoogte. Nou, dan krijgt u van mij straks een kaartje met uw naam erop, et cetera. Gaat u maar vast naar binnen. Hoe was de naam ook weer? Bloem. Anne Bloem. We redden ons wel, hoor. Hier. Groot leven is al een beetje boekje vragen. Dan is het echt heel erg lekker. Er is een bakje aan. En die heeft dus iets voor de vrijdag. En die heeft dus echt het meeste kans Say no. Put on a smile. Give me your hand. Let's go. Go. You are the sunshine, the star in the sky. You make me happy. I never try. I think I love you. Let the whole world go by. Hier, mevrouw Bloem, hier is het kaartje. Niet verliezen, hoor. De tijden zijn zo slecht nog niet, of we kunnen nog lachen. En dansen. En daarom vragen onder de klanken van Eye Level van Jack Tromby de dames nu, de heren, oftewel Tutti Frutti. Dames, faites voor jeu, grijp uw kans.
Kijk eens, mevrouw Bartels. Die taart is helemaal voor u. Ik dank je allemaal. Dit is allemaal heel gedaan. Ja. Hij komt er zo aan, hoor. Zeg, Anne, die man van de dansavond heeft gebeld. Die met die bril? Ga weg. Ja, ik heb zelf ook een beetje slomen. Maar ja, ik heb toch een afspraak gemaakt. Eens kijken wat het verder is. Ja, je hebt gelijk. Ik kan dus vanavond niet met je mee. Oh, dat is jammer. Ja, je kan er toch wel alleen heen? Tuurlijk. Ja, dat wist ik. Oh, dag, leuk dat u er weer bent. Ik ben op mijn eentje. Maar u vindt vast wel angstnieuws. Maar daar kom ik niet voor. Ik kom voor de gezelligheid. Wat noemt u nou eens tegenwoordigheid van geest? Heeft u zich bezeerd? Nee, ik ben alleen ontzettend geschrokken. Kan ik soms wat voor u doen? Wilt u even wat drinken? Alsjeblieft, mevrouw. Meneer. Dank u wel. Zambia? Zambia, ja. Ja. Afrika. Ja, tuurlijk, Zambia. Ja, ik mag nog blij zijn dat ik daar op tijd ben weggegaan. Nu zijn we er helemaal uitgepraat. Oh god. Gaat bij mij. Gaat het? Ja, tuurlijk. Geef maar hier. Ja, alsjeblieft. Dank. Ja, na 20 jaar is het wel even vreemd hoor, hier. Heel andere sfeer. God, ik ben wel geschrokken. Wilt u misschien even naar huis bellen, dat iemand u komt halen? Nee hoor, ik woon alleen. Oh, ja, dat is lastig. Zal ik u brengen? Dat is heel aardig van u. Maar ik red me wel. Ik moet nu weg. Morgen weer werk. Werk? Bejaardenverzorgster. Heel leuk en creatief werk. Waar? Hier, in de stad. In een verpleeghuis voor de bejaarden.
Ik heb zo'n beetje de supervisie over alle verpleegsters. Ja, ja. Nou, bedankt, hè? Graag gedaan. Mevrouw Bloem. Hè? Het kaartje voor de dansclub. Leuk moet die even gepraat hebben. Komt meestal weinig voor bij vrouwen. Ik tenminste heb er moeite mee. Nou, succes dan, hè? Zal ik maar zeggen. Anne Bloem. Met wie? Met Sveers? Oh, natuurlijk herinner ik me dat nog wel, ja. Heere God. Hoeveel verpleeghuizen hebt hij dan wel niet afgebeld? Chablis. Of een Sancerre. Een Sancerre is ook heel goed bevallen. Chablis? Kijk. Tuurlijk aan. Chablis graag. Alsjeblieft, meneer. Nee, ik ken dat. Als je eenmaal zover bent gekomen, dan kun je er beter een punt achter zetten. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Gewoon ermee stoppen, als het toch nergens meer op slaat. Alleen als man kun je er eindeloos voor opdraaien. Alsjeblieft. Merci. Ja, staat u maar hier, chauffeur. Daar is het. Bedankt. Ik vond het enig. Gezellig. Ik ook. Ik heb van een collega 2 plaatsen gekregen voor de Schouwburg. Voor vrijdag. Heb je misschien zin om mee te gaan? Ja, misschien wel interessant. Nou goed, dan bel ik nog over de tijd en zo, hè? Oké. Dag. Dag. Sveers, Hilton. Wat? Oh ja, ja, natuurlijk. Ja. Ik hoor het wel. Ik wou graag 2 plaatsen voor vrijdag. Voor het ballet? Ballet? Vrijdags ballet. Oh ja, dat is goed hoor. Mooie plaatsen vooraan graag. Hoeveel kost dat? 45 gulden, alsjeblieft. Hoe laat begint het eigenlijk? 7:45. Ja hoor, bedankt.
laatste keer dat ik naar een ballet ben geweest, dat was 15 jaar geleden. Sneeuwwitje of Doornroosje of zoiets. In elk geval iets heel anders. Ja, het is heel interesting. Ja, interessant, hè? God, wat heeft die kunst ook een ontwikkeling doorgemaakt de laatste jaren. Fantastisch, hè? Fantastisch. Hoeveel is het? 89 alsjeblieft. Dick, ik zou wel even binnen willen vragen voor een kopje koffie of zo, maar ik moet morgen weer zo vreselijk vroeg op. En Oké, ik bel je morgen. In ieder geval overmorgen. goed. Nou. Zegt u bij meneer? Japium. Prima, dat doen we voor u. Hé, man, waar zit je nou? Ja. Zit je daar? Was je even kwijt? Lekker. Kijk eens, alsjeblieft. We hadden ook al bij de Bijenkorf kunnen gaan. Voortaan gaan wij altijd naar de Bijenkorf. Is het een rijtie, hoe heet hij ook weer? Dick? Nou, dat weet ik eigenlijk niet. Nou ja, hij lijkt geloof ik in armoede. Maar daar doe ik het niet voor, hoor. Val je echt op hem? Zijn we al naar bed geweest samen? Naar bed? Nou, vind je het eng of zo? Vroeger deed je dat niet zo. Oh. Op stel en sprong. Nou, ik zou het maar doen als ik jou was. Anders doet hij het heus wel met een ander. Ja, het is een man in de kracht van zijn leven. Misschien heb je wel gelijk. Zeg, jij bent wel op de hoogte, hè? Neem je nou eigenlijk wel altijd de pillen? Je moet altijd de pillen nemen, dat weet je, hè? En ik zou het ook maar niet met al te veel verschillende doen. Stop zo af. Ondanks alles, meneer Bloem, geeft u er de voorkeur aan als mevrouw bij u terugkeert? Ja, edelachtbare. Dat is nou precies wat ik probeer te vertellen. Daarom wil ik geen regeling. Nee, maar er zal toch een voorlopige regeling moeten komen als mevrouw bij haar voornemen blijft om van u te scheiden. Mevrouw Bloem. Anne. Wat een prachtig huis, hè? Ja, erg mooi. Waar gaan we eigenlijk naartoe? Gewoon even kijken. En die? Heel mooi. Kijk, zoiets had ik in mijn hoofd. Hoe vind je het? Fantastisch. Geweldig natuurlijk. Oké.
Proost, ja. Op ons. Op ons. Ja, wat doe ik nou, zeg? Ik doe toch niks? Madame de Bel. Hou je bek nou! Jongens, even dimmen, hoor. Even dimmen. Zo, Ga je lekker, ga je gang maar. Ga je, doe maar. Laat hem maar gaan. Aandacht. Hier, heb je aandacht. Hier. Gaat het? Kan ik soms wat voor je doen? Wil je even wat drinken? Hè? Hoe ben jij het? Het is de dochter. Ja, vodka jus. Godverdomme droplul. Vind je toch lekker, droplul? Dat getreide hoef je toch niet te pikken? Ja, dat zal ik maar wel doen, ja. Godverdomme. Kom maar, los, man. Los. Nee. Volgens mij is hij aan de middelen. Wordt steeds erger. Vroeger zoopt hij alleen maar, de laatste tijd is hij echt aan het uitfrieken. Jasses. Wie is dat eigenlijk? Nou ja, het is jouw zaak, hoor. Zeg, ik heb trouwens gehoord van papa en jou. Ik had er met je over willen praten. Ik heb je opgebeld. Zeg toch, het is jouw zaak. De lul. Heb je alles gehad, krijg je dat, zegt hij, opgeschreven met een junk. Alsjeblieft. Dat is nou precies wat ik nodig heb. Zo is het nog altijd geweest. De ene minuut huilen en de andere minuut weer lachen. Wat voor een oude hoer is dat? Hé, waarom dansen jullie niet? Zullen we? Nou, kom op. Ik weet niet of ik dat nou wat kan. Kom op. Kom, we gaan zitten. Ja, sorry hoor, het gaat gewoon niet. Hij doet het anders prima, man. Zullen wij? Ja, in godsnaam. Gaan jullie dansen? Oké. Oh, goed, we zijn er al. Wacht even. Kom maar hier. Dank je. Oh, dank je. Ik kom er wel. Ik kom er heus wel. Pas op. Zeg, mam, ga je vallen? Moet ik je naar boven brengen? Nee hoor, bij hem al. Ik kom er wel. Slaap lekker. Dank je. Oh, God. Dick. Goedemiddag. Ik probeer meneer Zweers te bereiken. Ik bel de hele tijd, maar ik krijg geen gehoor. Meneer Zweers, ja, dat klopt. Die is voor een weekend naar Knokken? Nee, Blankenberg, geloof ik. Oh ja, Blankenberg. Blankenberg. Heeft hij geen adres achtergelaten? Het is dringend. Zijn dochter is niet goed. Nee, hij heeft geen hotel opgegeven. Nee hoor, niet bij ons. Weet u iets van Lodi? Frank? Ik weet zeker dat ze alles kan maken. Ze heeft me zomaar laten zitten gisteren. Niet eens afgebeld. Als ze terugkomt, kan ze de spullen pakken. En oprotten.
U hebt een vrije dag gehad, hè, zuster? Is het leuk geweest? Wat doet ze vriend en mevrouw? Ja, wat zou ze hebben? Ze is anders nooit zo. Ik weet het. Ik weet het niet. Weghouden! Hou je bek, jij! Dat kan toch niet? Misschien is het wel niet goed. Ze is met stand. Stil! Stil zijn, verdomme! Stil! Stil! Hou je kop! En jij ook! Weg jij! Weg jij! Een beetje zelfbeheersing, alsjeblieft. Een beetje kalmte. Zelfbeheersing! Niks beheersing! Dat hou je met beheersing! Wat doe je? Verdomme! Daar bemoei je mee! Stop! Hou op! Hou op! Stop! Weg! Weg! Hou je kop met het rondje! Hou je kop! Hou jij op je kop! Hou je kop allemaal! Hou jij ook allemaal stil nou! Weg! Hier! Zuster Bloem, wat hebt u in godsnaam? We moeten praten. Zuster Bloem! Ik ben niet kwaad. Louis? Ik ben niet kwaad, Louis. Moet je eens luisteren, schat. Ik ben niet kwaad. Nee, luister nou. Je hebt gelijk. Maar... Ik zeg je toch dat je gelijk hebt? Je bent jong. Wat je gedaan hebt is heel normaal. En dan... Kind, ik heb nog zoveel aan je goed te maken. Jij hoeft mij geen verklaring te geven. Ik moet jou om vergiffenis vragen. Dankjewel. Kijk eens hier. Dankjewel, tante. Maak het al aan. En ik wist weer eens van niks, hè? Hup, en in ene een trouwkaart. Ja. Nou, Ann, jij ook van harte, hè? Enig zeg. Hey, kijk eens hier. Zo, daar zijn we dan. Ja, sorry. Theo, Leo, Henk, Erik. Te gek zeg, trouwen. En hoe is jij eigenlijk? Ik heet Dick. Dick. En mam, hoe vind jij hem? Oh, ik vind hem heel leuk. Oh ja? Dan vind ik hem ook leuk. Kom op, jongens, ouwe twee. Kees, kom nou, doe het dan niet. Kijk nou zeker af. Dat troep zo maken. Weet je wat een kaak en tyfuszooi, hè? Lieve mensen, mag ik even u aanlaten? Hallo, jongens. Oh nee. Jongens, Kom er maar gezellig bij. Jongens, Ja, kom op, Kees. we kennen natuurlijk allemaal het gezegde... een oude bok lust nog graag een groen blaadje. Maar wie zou dat niet begrijpen als het gaat om een wel heel leuk jong blaadje?
Mam, vergeet je straks dat recept niet? Nee, lieve schat. Ik ga vanmiddag naar de apotheek. Is het nou normaal dat ik er niks aan vind? Ik wou dat het maar voorbij was. Ik zit nu al over een tweede. Nou, ik weet het niet, hoor. Misschien laat ik me wel steriliseren. Slaap lekker, schat. Why would they call the FBI in on a plane crash? Unless the plane didn't crash. Exactly. Wait a minute, you can't order me not to report that. Let me put it this way. If you tell anybody what you know at this time, you could be endangering the lives of those boys. Hello, I'm calling from the trip. I'd like to confirm a quote. Getting around after 2 hours. I'm looking at my deadline. How much money was involved? Was it over $1,000? Was it over $10,000? Hé, mam, kom nou eens even bij me zitten. Doe nou. Met de band komen we gewoon niet aan de bak. Ik ben ook eens naar de Rietveld Academie geweest. Nou, dat kan je ook wel vergeten. Hé, mam. Sorry, wat zei je? Ik dacht even aan iets van vroeger. Ben je wel oké? Zeg, je blijft hier toch niet eeuwig? Ik bedoel, als het kind er nou is, dan ga je weer op jezelf, hè? Hé, mam. Zal ik dan bij jou komen wonen? Zeg, ik vind het hier koud. We gaan in de kamer zitten. Uitdoen dus. Slaat ze wel doorheen, man. En doe niet zo drukig. En wat heb je nou? Doe niet zo bangig. Hallo. Oh, ik dacht al. Zo, kind. En hoe gaat het met jou? Je zit er wel lekker bij, hè? Ja, sorry, hoor, maar ik vind het toch een bespottelijke mode. Best lekker. Zit je tenminste niet voor niets met zo'n oude geile kerel. Mam? Ik neem aan dat je van mam gekomen bent. Waarom ga je dan niet op haar kamer zitten? Ja, ben je belazerd? We blijven hier. Ik snap het al, hoor. Je hebt altijd iets hoerigs aan je gehad. Die toer van jou ken ik. Doet me niks. Oh, je denkt dat ik je kwaad wil krijgen? Nee, hoor. Hoeft niet. Niet in jouw toestand. Toch zo stoer van je dat je het hebt aangedurfd. Je wou toch nooit een kind krijgen? Wanneer heb je het eigenlijk besloten? Wat? Toen je wist dat je ging trouwen of toen hij nog niet wist dat je wou trouwen? Ach, wat maakt mij het ook uit. Ik kom hier ook niet voor jou. Voor haar. Wat is er met haar? Hoezo? Ze doet raar. Dat doet ze een hele tijd. Het is reuze aardig van je dat ze hier mag wonen. En je hebt gelijk een oppas straks. Dat wou ze zelfs even, dus hebben we hem gevraagd. En meteen een werkster. Ze doet hier geloof ik zo'n beetje alles. Spaart lekker uit. Ik heb er in de kost dus. Eigenlijk heb ik wel gek te kopen. Komt die zomaar binnenvallen? Verdomme, mijn huis hoor! Als je niet meer valt, dan dom je maar op! Ik ben nou helemaal belazerd! Oh man, laat me ophouden! Kom houden op! Ik ben mooi daar!
vuile, gore kuthoer. Altijd had de pest aan je gehad. Hé, mam. Ga mee, joh. Laat die klerenmeid verrekken. Komt door jou, we hadden er nooit aan moeten beginnen. Ik had met het te doen. Ja, ik ook, maar nou niet meer. Ze moet hier weg. Ja. Ze moet hier weg. Lust hij dan vis? Die meneer? Die meneer... Die meneer die... Natuurlijk lust die meneer vis. Annie. Frans, hè? Kom binnen. Daar kun je je jas kwijt. Hallo. Hallo, pap. Dick Sweers. Nog soep? Er is nog. Ja, nemen jullie nog. Ik hoef niet meer. Ja, 1 schepje. Frans? Dank je. Dick? Heel graag. Dank je wel. Heeft het toch wel gesmaakt? Ja hoor. Ik zal je toch wel missen, man. Missen? Ja, als je weg bent. Oh ja. Ik zal jullie ook missen. Frans. Dag. Gaan. Nou, dag. Oh, God.
Nou heb ik mijn handschoenen vergeten. Alsjeblieft. Met een sprekend zijn vader. Ja, maar ze heeft mijn ogen. Dat is niet waar. Jouw ogen staan scheef. Ze heeft de ogen van Frans. Ann, hoe vind je het nou om grootmoeder te zijn? Wat? Oh, één. Mensen, mag ik even jullie aandacht? Ga er lekker bij zitten. Dat is een hele mooie plek. Zo. Jasje erin. Wacht, Kees. Lieve Rudy, beste Dick. Het lijkt nog maar zo kort geleden dat we allemaal bij elkaar waren om jullie bruiloft te vieren. En nu hebben jullie ons uitgenodigd voor een wel heel heugelijk vervolg op die blije gebeurtenis, namelijk het doopfeest van jullie dochter. We zijn natuurlijk allemaal gekomen, want we zijn maar al te blij dat jullie het besluit hebben genomen om een kindje te nemen. Juist omdat vandaag de dag menig jong stel er in de verste verte niet over zou piekeren onder het motto: we hebben ze geen toekomst te bieden. Wat volgens mij nergens slaagt. Leven doorgaan. En een kleine Katelijn. Is dat niet? Waar gaat ze nou naartoe? Mam! U bent de familie van mevrouw Bloem? Van mam. Tja, het spijt me, ze heeft het niet gehaald.